Nou, ik heb toch op het laatste moment de Euroco 945 kunnen regelen. Het is verreweg de beste spul wat er is voor dit. Je hebt 6 tot 7 liter water nodig, koud leidingwater. En ik doe eerst het water en dan doe ik het spul erbij. Ik ga het niet andersom doen, dan wordt het wat lastiger met smeren. Even kijken. Waar is mijn spaan? Oh, daar zo. Als je die Euroco gaat smeren, dan moet je er wel voor zorgen dat je heel snel werkt. Ga niet een paar zakken aanmengen, want dat ga je niet redden. Want dat spul droogt echt heel erg snel. Dus steeds een halve zak of een hele zak en dan heel snel rap smeren. Het hoeft niet super strak, hè, want er komt nog egeline overheen. Dus het gaat erom dat het gewoon vlak is en dat je de gleuven goed vult. We gaan morgen verder met het smeren van de vloer. Het is vandaag al best wel laat geworden en we zijn hartstikke moe. En Abdou is ook moe. En als Abdou moe wordt, begint hij te eten. Wat ben je aan het eten? Wat ben je aan het eten? Cookie. Wat? Huh? En ik? Wat? Die Abdou, jong. Hey. Kom schiet op niet in de cookies. Ik ben geen vreedzak, maar ik vind het wel lekker. Oh, kijk! Oh, rustig. Eet maar Abdou, geen probleem. Ja, ik vind het. Hij gaat stiekem achter de deur. Echt. Weet je wat? Het is zacht. Het is zacht. Abdou is gek op cake en taart. Als het maar lekker zacht is, dan vindt hij heerlijk. Tja, we wilden gewoon naar huis gaan. Maar toch eventjes op de terugweg. Just like a dream, every morning when I wake it's like a miracle. Like a miracle. Like a miracle. When I go through the darkest of days, your mercy I want, so I pray you never let me go, never let me die.